William Sibrandi op de eerste keer. Springt er voorin bij Leonie. Oh, dan kan er net bekeerd worden terug Marije Hiemstra. Dat betekent dat het voor jou gelijk is. Marije Hiemstra mat deze keer behouden. Brengt er voorin bij Leonie. En dan is het... Oh, Mariska Hoogland die mist op de bob om die bal voor de keer te rutten hierin. En het is 4-2 en 6 voor in het vaddel van de parcours van Margriet Koelmans, Leonie van der Graaf en Fenne Soinstra. En dan zal de laatste bal direct opslaan worden. Ja, het hoeft de laatste net te worden. Maar deze bal niet opslaan wordt direct. Terug. Wiljo Sibrandi. Kinderlijster van de partij wijzen. Want ik denk dat Leonie en Fenna beide op de boppen loeren. Maar ik weet net wat Wiljo had ik aanjouwd. Brengt de bal voor in bij Leonie. Ja, die is te mooi. En daar mooi de partij uit. Het eerste crossparcours. Helletje kreeg een tweede prijs. Snij woensdag van het parcours van Margriet Koelmans, Leonie van der Graaf en Fenna Soinstra. Joet slag het dat net. Marije Hiemstra, Mariska Hoogland en William Sibrandi hadden de liedse premie. En de finale gaat aanstaan tussen parcours 2 en parcours 10. Daar binnen Lisette Wagenaar, Imke van der Leest en Rieke de Groot. En zou wie het echt verwachten dat dit de finale wordt. Zoals Margriet Koelmans, Leonie van der Graaf en Fenna Soinstra.